oertocht ben we achter de schermen bij de veertjensten van het Amelon en Schiermonnikoog. Deze week keren we de romp van de nieuwe sneltjenst in aanbouw. Tanken we de oert. En volgen we Rita Hulzenbos op de reserveringsafdeling. U spreekt met Rederij Wagenborg. Goedemiddag, met Rita. Ik had een vraag. Ja. We zijn op het kantoor van Wagenborg in Nes, het hart van de reserveringen. Mijn vraag is of het nog een dag eerder kan, of daar nog plek is. Het is een drukke dag, dat is een vrijdag. Hè? Ik ga even voor u kijken wat ik daar... Hier behandelen we alle vragen, informatie, reserveringen. Voor de mensen die graag naar Ameland en naar Schiermonnikoog willen. Goed, ik stuur u gelijk even een nieuwe bevestiging. Dank u wel. Heel graag gedaan hoor. Dag. Dag. Hallo? Goedemiddag, hallo. Ja, goeiemiddag. Goedemiddag, mij Pieter Boer uit Dammaat. Nou, Pieter Boer uit Dammaat. Zisse Jood maar eens even. Reserveren. Wil je de auto even reserveren? Ja. En welke wil je dan meenemen? Jouw Chevrolet of de Rolls Royce? Nu trap ik er eens een keer niet in, omdat er Mark met grote letters in de display staat. Hoe kan dat nou? Ja, want jij belde anoniem. Ik ben wel anoniem, ja. Oh, wat jammer. Ja. Oh. U spreekt met Rederij Wagenborg met Rita. Goedendag. Ja, guten Tag. Ich hatte gestern Abend Therese gesprochen. Ja. We werken in totaal met iets van 12 dames op de reserveringsafdeling. We hebben wisselende diensten. We zijn van 8 tot 8 bereikbaar. In het weekend op zondag sinds kort ook, sinds 1 april, maar dan van 9 tot 3. We werken altijd in diensten van 6 uur, dus het wisselt. We zitten sowieso met 3 dames aan de telefoon en bij grote drukte met 4. En dat is ook echt nodig. Ik kan alle 3 de wagen boeken om 11:30 uur. Is dat... Want het is soms showtime bij ons, nu helemaal in deze tijd. Je vaart er op dit moment ook een watertaxi naar Holwert. Ik ga even voor je kijken. Je begint om 8 uur, je pakt de telefoon en je legt hem om 2 uur neer. Zo gaat het soms. Ik bel even. En de burgemeester is nu aan de overkant? Dat is 2 stunden later. Je bent er ongeveer 3:15? Je had contact met de mensen. Dat vind ik heel fijn. Kunt u bij ons voorbijkomen en informeren of vielleicht nog een plaats vrij geworden is om 12:30 uur. Nou, super. Dank je wel hoor. Oké. Ik vind het ook belangrijk dat het gesprek een beetje persoonlijk is, zeg maar eigenlijk. Ik heb vandaag een bestätigung gekregen per e-mail. Ja? Maar ik heb helemaal geen vakantie en ik heb ook niks gereserveerd. Oké. Mijn klantnummer is wel goed. Als het wat minder druk is, dan kunnen we heel goed een verhaal aanhoren. Maar soms, als het druk is, dan moet je toch een beetje mensen een bepaalde richting uitduwen. Dan komen ze soms met een verhaal, ze willen eigenlijk iets veranderen. Maar dan krijgen we helemaal te horen waarom. Omdat de goudvis van de buurvrouw hoest. En dat ze daarom op een andere dag moeten terug bewijzen van. Dat je eigenlijk na 2 seconden al in de gaten hebt waar het om gaat. Wij hebben de boot voor 4:30 met auto. Ja. Alleen, ik denk niet dat wij dat gaan redden, dan wou ik het naar 6:30 zetten als het mogelijk is. Ja, natuurlijk, dat kan. Heeft u het transactienummer voor mij? Ik was 20 toen ik eigenlijk voor de liefde weer een beetje terugkwam naar het eiland. Ik studeerde aan het vasteland en toen ben ik hier gaan werken. En heb ik 8 jaar hier ook op de reserveringsafdeling gewerkt. Toen door diezelfde liefde in het hotelvak beland. 20 jaar een hotel gerund. Dat liep allemaal even anders dan verwacht op een gegeven moment. En ik zag de huidige baas op Facebook online. Ik zei van, hey, mag ik je wat vragen? Jij altijd, zei hij. En zo is het gekomen. En we hebben het nog steeds heel erg naar mijn zin, net als toen. Mooi. Oké, in orde. Hartelijk dank. Goeie terugreis straks. Graag gedaan. Dank u. Dag. Ondertussen is er in Haas gewoon trobhout onder de nieuwe sneltjenst tussen Holwert en het Amelon. 4 weken lien wien ze met de romp dwanden, maar die is nou clear. Hij is alleen nog te grut om in de hal zelfs om te draaien. En daarvoor komen er nou 2 grutte kraan. We draaien hem om en dan in de kraan drukken we een beetje naar binnen en dan pakken we een heftruck met je binnen met de kraan verroer en je voor met de heftruck en dan drukken we met de binnen. Dus dat moet goed komen. Zo dit al heel vaak dien, dus het kan haast net misgaan. Maar als het misgaat, dan is het kraanbedrijf onsprakelijk. We bouwen nou de kraan op. Hangt wat hijsmateriaal erin, 2 sprong, spreaderbalk en dan de zachte banden, de platte banden, de scheepsbanden eronder. En die worden door de 2 evenaars uit elkaar gehouden. En dan gaat 1 band gaat er helemaal onderdoor. En de andere band die voor de andere kant gaat rechtstreeks omhoog. Dus dan heb je wezen een mandje waarin je hem doorrolt. En dat moet beslist met 2 kraan. Wij hebben 2 kranen nodig, ja. Daarmee kun je het proces mooi geleidelijk doen.
En dan hou je het hele casco in de lucht. Eigenlijk 0% kans op beschadiging. Dat mat ik, want de rederij had in 2018 het skip wel nedig. Hij kan nog net omheen, want er is nog wat. Zet er even een bandje bij. Balans even zoeken. En dan ben ze er klaar voor. Er zit één bevestigingspunt los, waardoor de romp een draai maakt. Dit is dus de reden dat er 2 kranen binnen. De punten wien makken om de orenkant om te draaien. Kraanmachinisten hier net even een beetje verkeerd inschatten wat draairichting aangaat. Dus ja, vandaar eventjes een rare klap. Maar ja, goed, het harde ding spannend. En de goede kant om is het samakleer. Het bootje leidt nou oors om, dus we pakken hem binnenop in de kraan en dan rieden we hem naar binnen en kan het stuur erop. Volgens mij gaat het al gaan het best goed, verder goed slagen. Dus, we hebben heel vaak dingen en de kraanmachinisten van BK Wik. Ja. Dus wat dat betreft is het een beetje eigenaardig, want dit is eigenlijk nog nooit gebeurd. Ja, ja goed, zeg je maar dat altijd wel even wat kan gebeuren. Hè? De romp zit weer veilig binnen en hij kan nu opgebouwd worden. En Klaas is op de weeromreis van het Ameland naar Holwert. Wij gaan uit 2 weken op vakantie en mijn schoonouders die hebben een caravan daar. Dus we gaan eerst nog even heen om even een goede dag te zeggen. En nou ja, het waar kan natuurlijk net beter treffen als aan weekend. Dus ja, dat is ideaal. En even op een motor, dus dat kan net beter. Dick van mij is onderwijs naar het Ameland met zijn vrouw. Hij is op zoek naar een oud Amelander klasgenoot. Ik moet er niet hard op zeggen, maar hij had de muzikaliteit van een gemiddelde lantaarnpaal. En hij moest wel een muziekexamen doen. Biologie was dan zijn sterke kant. Dat kan ik me herinneren. Hij was een heel rustige jongen, dat weet ik ook nog wel. En hij had wat rossig krullend haar. Zo'n herinnering heb ik aan hem. Maar het zou leuk zijn. Meneer van mij denkt dat het misschien een matchwest had. Daarom vreeg je weer de wolmuzikale Arjen Metz even of die misschien weet wat het wezen kan. Ja, ik weet een Adrie Metz, die heeft een tijdje in Amsterdam gestudeerd. Ja. We komen er nog net uit, maar meneer gaat in elk geval op ziek op het eiland. Gosse Gibrandi zit op de pier van Holwert en hij moet aan het skip tanken. En Gosse vindt dit wel een van de mooiste putjes. Ja, soms dan je echt helemaal niks. Nou, dat is net vaak, hè? Gosse ontstrest helemaal op het water. Nou ja, de veerboot komt direct en dan heb ik hem bevoorraden met dieselolie. Nou, ik sluit als de slang op die leiding aan daar. En de boot, heb ik een slangje aan boord, die sluit zien. Slang weer op die leiding aan. En hoeveel liter gaat er nou in dan? Nou ja, 24.000. Ja, en in het hoogseizoen dan vaart er wat extra, dus ja, dan met er vaker. De schepen varen ongeveer een week op een tank en Gosse had een kwartier. Want dan gaat het schip weer naar het Ameland. Na een week volgen we Jan Venema. Hij werkt al 15 jaar bij de VN-dienst van Schiermonnikoog en kent haar elke niet. Hoi Helga. Hartstikke. Erik. Jan bestuurt ook het skip zo nou en dan. En dat stuurt wat oors als een auto. Het roggefeest had west en sliepen kan vanzelfs altijd nog. En hoeveel uren had het slipt? 0. 0 uur.